Eva vraagt zich af. Hebt u gehoord van de Nationale Burendag? Nou, een leuk idee om dat te doen. Denk vaker, iedere dag denk ik. Ik vind het op zich wel een heel mooi initiatief. Omdat de meeste mensen in de buurt die spreken elkaar toch niet zo veel. Of die kennen elkaar niet zo goed. Dus op zich wel een leuk idee. Dan ga je op bezoek bij je buren toch en koffie drinken, gewoon gezelligheid met elkaar. Ik denk dat het een goed initiatief is om gewoon als buren wat meer samen te doen. Hè? Liever een goede buur dan een verre vriend. Ik heb wel wat meegekregen van de Nationale Burendag. Er zijn wat straten bij ons in Bunschot, die hebben eraan meegedaan. Het is wel leuk om elkaar beter te leren kennen ook. Ja. Je begint in principe 's morgens met koffie drinken. Je bent de hele dag met de buren bezig. Je sluit af met een barbecue. Het is leuk, ik kom mensen leren kennen. En je moet een stapje maken, hè? Om een hallo te zeggen tegen mensen en een praatje te maken. Dan komt het helemaal goed. Weet je dat wel, de hele dag met je buurman opgeschrijpt zetten? Ja, zo leer je natuurlijk buren kennen die je in principe nog nooit gezien hebt. Nee, zo'n burendag heb ik niet nodig. Wat me wel op het idee brengt is eigenlijk, je zou wel de burendag eens kunnen gebruiken om met een hele straat bijvoorbeeld je leefomgeving schoon te maken. Want één ding... Ik woon in Vathorst en af en toe loop ik met mijn honden te wandelen daar. En dan zie ik lege blikjes, lege doosjes. Iedereen die. En dat komt niet uit onze straat. Ze zeggen, oh jongens, waarschijnlijk. Die fietsen voorbij, die hebben een blikje op en dat gooien ze in het gras. En één keer per jaar opruimen, dat zou niet zo slecht zijn. Nou, bij ons in de buurt kun je sowieso allemaal bij elkaar aankloppen. Als er wat is. Dus wij hebben niet speciaal nog een burendag daarvoor nodig. Wat zeg je tegen je buurman? Hallo. En een Jamaicaans? Hallo? How you doing? Spelletjesavond misschien. Gewoon gezellige dingen, denk ik. Ja, dat lijkt leuk. Ja, ik denk het al. Dankjewel. Ik geloof er helemaal niks van.